actie die houdt in dat wij van 5 december tot en met 13 december hier bij de Infobalie een aantal mooie dozen hebben staan. Waar wij supporters en iedereen die MVV bezoekt oproepen om houdbare producten in te leveren voor de voedselbankactie van LA. Ik denk dat dit ongeveer het 4e jaar is waarin we de handen samen ineen hebben geslagen met LA. Wij vinden het belangrijk dat wij als maatschappelijk verantwoorde club aan dit soort acties mee helpen. Het is schrikbarend hoeveel mensen er op dit moment in Maastricht nog onder de armoedegrens leven. En bijvoorbeeld met de kerst, de aankomende kerst, niet eens een fatsoenlijk kerstmaal op tafel krijgen. Laat staan een gezond kerstmaal, of in ieder geval gezonde producten. Dus we vinden het belangrijk dat we eraan meehelpen dat die mensen daarin gesteund worden. Veel mensen weten natuurlijk dat wij hier aan meedoen. Normaal, dat was dan de afgelopen jaren, speelden we altijd een thuiswedstrijd en deden we altijd rondom die wedstrijd de houdbare producten inzameling. Nu hebben we helaas geen thuiswedstrijd in die periode, maar mensen weten het nog wel van vorig jaar en zitten ook altijd rondom de kerst al met de vraag van kunnen wij bij MVV weer de producten inleveren, want wij willen ons steentje bijdragen.